Het albeen dat mij helpt van de stichting Leergeld meedocht aan sport- of vakantieactiviteiten neemt de laatste tijd bot ta. Bij de speelweek in Appelskip binnen nog 5 band die mij extra stiepen meidwan kennen. Oorzaak binnen onder andere meer mensen met jildpine, maar ook meer mensen weten de stichting te vinden. Een bakstingen in de riolering had de oorzaak best van het wetterlek in het gemeentearchief van Haas. Dat er blikt uit een inspectie met een camera. Na wieken we de vaststritten iepenbrutsen en de stien eruit hellen. Het wetterlek in de kelder van het Zethoes ontstier snijn, verskate dossiers aan wetterskeer oproem. Een 35-jarige Ljouter is onhouden in verband met de rellen in de Haagse Schilderswijk. De rellen ontstien nadat een Arubaanse man omkwam bij zijn onhouding. De Ljouter vertocht dat nevens de politie op sociale media bedreiging uiteren. Een speciaal team van de politie is dwaande bij een groot onderzoek. Op de Heerkom Ljout bij de Werpsterhoek is tongens je een bergingsauto aanrieden. De berger wie dwaande om een auto met malheur op te heljen. Een oorautomobilist zegt dat net en botste op de bergingswijn. Er is net 1 verwonde rekken. Troch het ongeluk wie de dik van een pad oorsletten in verband met onderzoek. Joene vannacht kleurde het op, de temperatuur leidt om de 10 graden hinnen. Morgen een mooie dag met aardig wat zinnen en droeg waar, het wordt dan zo'n 20 graden.